de wil een tonto de Sanriwal. Je pelwa ou l'artin monde à bénéfice, ma change monde. Avant de va me soir, donc penaille matma, car minou que pigay ma de bonheur, mais bonheur hand so penaille mat déjà. Là on chum kinwal. En ik heb de arm on bagarma. Là on chum kinwal. Je prendit au 2 de lardin ja, je tonto wadin. Tel zo à lardin on te wil ha c'est un 2 bénéfice, mais prendre so béton là, ja, butu bien ou agane, ja butu lei arneve, a wan bien un tam, agare prendre zait. Ganesh zo rust nog gebitol au putu, car vin zo kaal. Maar de trace besproben of sorte be beske naun. Hoe ben brummelaar de bergen 3 amelaar der kinwal 3 wit is Sanriwal, hoe ben brummelaars on tam naun tam goed zivi. Ja, maar ik punt op priet was hoe la. De mij ma pristela. Mij ma prist pri. Het maar laat dan wa, bassist even de dame zeiden tam zeiden beus. Bon, wat de bassist daar. Het bassist in, wan bassist contra goos in. Ik wil laat in penos, me wil die ante neem gort tanto ja me im. Puis rogo cadena, rogo barcarber, Saint-Pierre qu'il het ne cadena là. Kerber Sanriwal als die feestris. Karam la Sanriwal ne me leer na tut val. Oh, niet je val weer jalle la no eu la. De ziel peus la. Car de meid pu entregeer la. Ho de ziel la parag la no eu. O vouch so in la. Amazel war de leer. Het tu war de leer la de bitte kin wie titi. Oh, no aneke guir. Guire la. Ma c'est pas de nuur dan kwit blakino dan weer jona. Hij had een agua de muzut. Awabid minuk play wabid habe waarin Sanriwal nieuw passeerd hou je aan touw. Witter gaan te wijhen. Het bijzonder in de mei lakken hangbaar zijn. Nieuw kit in zo'n partiet. Dit een beetje gestor door eens in het pepret. Die geeft per kilometer aan touw. Per galeo. Eens in heeft bijna nostalgie. Maar Bremen dan zo'n meestal waar me leg. Oh, wil een doorwoesje ton. Ja. Mais me sont nu laat in wie ik met tant tot en door woes me maak ik wel dan ha din la maak ik wel de me joda maar tappen nieuw eens wat kinderen zaat nieuw passie al maar la me misguila wa ton la malaka ha ba me guiter me stra oh ja me o bargun don la no me come on van me bam zrit maar nim gai ba bonheur eens zo het lostelier daar maar truste la. Maar hier vandaag wat. Het Bremen wist er waar zullen we me leg. En wie zich ons touw, er woes ton torstin. Maar guire aan mijn zoon zongen door in mijn handen. Maar Bremen waar een geweest hoor trojo tespen pilu wat trouw van je pilu weer weer te heen zo zwaar. Maar hees maar zo'n aan me heffen de squeeze, dat squeeze van die zaak. Zo'n laat in som de loze her waar daar, maar han bantia de meid, laat in som de loze. Het om niet de barrière genen, surtout wat kem man barrière genen, het de onwijs ben die genen. Het nu ketro bantia jo daar. Maar passeer nu heen ze hebben passeer over heen ze daar, heen heder wordt wien. Bremen had nu keselle maar hij voet die weg, adjo. Met de waar de matte ja, wil ons wel me leg. Het op dit bonheur, met zo'n doosje gaan, met hessen bij Niels is doosje gaan tufje. In de skloch naar zalen bit, ach nog waar niet strivelbaar wie in, maar dat strijd droog. Het pleit een jaar de zo'n nog maar neem gaf beer aan. En mij jo geroet, te bitte gevoel het ils voelen niet in maden. En mij drie Noordaal bij Niels. En Noorwegen was bij hostal. Puur woes was zo'n batal Noor. Tal Noordaal. De mij zijn zo'n dan waren intel te gidwalig als op plikrin ons wil ook hammer. En mij drie Noorwegen. Ja, maar want je de armes waren niet. En mij hoor zelf aan me leggen waar jou hoor zijn daar. Maar benauw was roes matte ja. Vijf jongen, mis op een ding. Dedo aan de green, tomo adin, paan maar bij bezreid. Het jopen pret. Het banditen door muren, met zo'n doosje met spectakel laten, voor de bettige rivier, natuurlijk dan zitten. Ja, maar om waar je dood daar zit, passeer waar rivier gaat je getuur waar me leert hou. Alleen gaat mijn bellen hadden, ik wacht in, kind squeeze wel de one.
Nek blan ma kalzoun ha, peogwir vouch, reiz ket droub tin mechas, ma ket kalzoun ha. Pandet, panti, o dan la, te zo ber bahan dan la mam din ya halande. A zo dit vouch van me ler, der tri der tunile. Bid me spikleed la, tur vouch van ler, dut pezel la o ler la. Me oa door lande oa ki glit in begred, a de tri bet tout nour ha. Ma ket pat tout nour vel ket, o tri bet tout nour e deud la. Me po e mam de vil doa ket ken, a partir de route. A peter so stof an brassi, peter oa a vouch na? Ar vouch oa, me get bouch tunile drouti. A pa pren mem sa? O mesan, ja, peogwir minou ket, bre me glean ken dud la sort veken. Ket dud la. A gwir e sur? Kan, ja, peogwir zel va ler ha vise, vil halei. Me lo la, vi ket me tam tout. Me ma ket gwell dan. Te spiklen la he ganri. Vi ket me tam tout. Mais tu donnes un sgwele de a vouch? Ja. Ja. Ja, per un tut barona. Ah, ja. Me peter so stof, peter oa? Minou ket, me o stertin pon en gai bagir se. Ja. Me an dut krede o permetra ou gwechal? Dan me gwir oa se. Ja. Ma o vouch vise pe. Skikin? Nou son ket. Mis nin dud de lart prebe. Ja. Hulun ket lart betran en gwell da kleed ken. Nan. Ah, ma se tu di en ba an auto, ya vas an auto ne ski gwelet kemen. Na drou nan. Aller gwechal hen dud ba o zrat tou. Ha modal an dra peus lad an nor dal deus an ilis. Ja, Nordal de Nils, on de bars. Peter e an das? An noor le me her ban, tave en processi un pe, an Norrad, ja. Ah ja. Nordal me get un dra. Ja, Brezhoneg, quoi. Ja.